Kom hij naar de boot, droepie. Hij leidt altijd in de wispel. We zijn met zijn vrouw en deze jongen die komt uit Oorswijk, maar die is nog even langskomen, dus die komt ook even biertjes drinken. Ja. Nou ja, we lezen hier, de zuster was hier in de droep, je leest nog met zijn traaien achterin. En daar sliep een jongen, ik sliep in de midden en er sliep nog een kameraad van mij daar. Ja, het kent al heel mooi. We gaan op stap en dan we wat drankjes aan en dan ploffen de del en we zijn komen, dus daar hebben we sowieso geen last van. Nou, hier hebben we nog een jongen die sliep hier voor in de punt. Hier sliep ook een kameraad van mij. En nou ja, de zuster wordt dus nog steeds hier een dikke teringbende. Nou ja, dit is dus het plakje wat verder. En hoe ben je aan deze boot kwam? Als je deze boot is van Heid. En nou ja, die had nou gewoon niet wat werken. Dus wij zeiden, we nemen deze boot mee in een sneekweekend. En dan gaan wij hier lekker een feestje bouwen, zo we dus. En wat heeft Monien al uit de oppraat? Is het een skiermaatje? Nou, we moesten sowieso de boerkant even skiermaatje, dus dat zoek de jongen die eruit is, die zoekt het mooi met de wand, dus dan gaan we hem helemaal in. Ja, en als we hem ouwleven, dan moet het wel spik en span werden. Want ja, ons kreeg natuurlijk net weg mee, dus dat doen we best zo wel voor. Een leuk feestje. En ik hoop dat Jim een soort plezier heeft tot nota. Wij hebben het wel. Maar Jim, ik wil toch? Ja, tuurlijk. Kom maar. Kom maar, man. Je hebt al je biertjes, alles is leeg. En derlei viesvolle prullenbakjes vol met lege blikjes. Iedereen zegt hard zeilbaar. Maar wij nemen het hard zuiverdag. En Jim, nou, was je nou deze boot uiteindelijk weer skiermaatje? Wat is dit de bedoeling? Ja, tuurlijk. Ja, wij maken gelegen niet van deze boot. Maar de bedoeling is dat we alles maar gewoon skiermaatje. Tuurlijk. Wij zijn net een stel idioten. Wij zijn wel gewoon sociaal. Wij moeten wel als skiermaatje, was je nou.